Wat zie jij er florisant uit? Horizont. Nou. Florisant. Horizontage. Horizontage. Wat voor reclame maken wij hier? Fries van het huis! Huis! Ha, is Fries van het huis. Ouderwets lekker. Oma Smulfried. En dan staat er ook nog in het Frans. Frites délicieux grand-mère. Fries van het huis! Dat is een stille E, hè? Bam! Dat zie je, dat is altijd in Frankrijk. Dan weet je dat het goed is. Ja, inderdaad. Waar komt Fries van het huis vandaan? Fries van het huis! Vraag je je af? Nou, dat zullen we je vertellen. Check de code op avico.nl. Dat is een stille E, hè? Nou, daar heb je geen computer staan in. Je vindt de code op de achterzijde van deze verpakking. Dan vraag ik me af waarom ze dan zetten. Check de code op avico.nl. Fries van het huis! Zou dat gewoon dacht zijn? Wat is makkelijker? Een computer opzoeken en even de code opzoeken? Of bam! Fries van het huis! Hè? Computer, nou, sowieso. De code. Nou weet ik alleen nog niks, maar dat maakt niet uit. Om nom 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 nom. Wat zit hierin? Dat gaat jullie niks aan. Of kanker en muis ook. Bam! Oké. Goed zo, Jacco! Goed zo, Jacco! Keuring. Ah, goed zo! Vlees! Nu ben ik een maag. Goed zo, Jacco! Mijn sterrenbeeld is antiloop. Bam! Oh, Kevin, wat ben je zo'n goede cameraman? Ah. Oh. Hè? Ah, oh, ja. Inzoomen. Zoom in op het eten. Voilà. Wat is deze? Wat is deze, meneer? Hè? Bam! Goed zo, Jacco! Tijden! Nice! Ziet er heel lekker uit. Ja. Verpakt brood. Hoe langer je pet? Hoe hoger je zit, hoe meer overmacht. In de pet. Discussie. Overmacht, daar is discussie. Een kale man kan, zolang je wilt, zijn loon en broodrooster houden. Maar het is en blijft een man zonder haar. Bam! Ja. Ik kleur bijna in het water. Daar, hè, mensen. Waar mijn zonnebril nou... Nou, mijn jou, mijn moeder, Marmoska. Maar, we hadden het over hem. Hij is lichtelijk witafa, maar ook best wel roestafa. En hij vindt het lekker als je dit doet. Oeh, wat vindt hij dit lekker. Bam! Dan moet ik rennen. Goed zo, Jacco! Film. Waar is Jacco? Oh ja. Wat was nou Konjo, Jacco? Nee. Konjoko. Want dit vind ik niet leuk, hè? Nee? Nee. Poging 2. Ah,
En Max. Take 1. Ja, dit is take 1? Ja. Oh. En hoe vind je take 1? Oh, dat is de intercom. Oh, oké. Okay. Hij heeft een onderwerp. Heb je wel eens teken gehad, Max? Teken? Ja. Nee. Ook niet daar? Nee, ook niet daar. En daar? Dat ligt eraan hoe dit gebrouwen wordt. Oh. Hoe wordt het gebrouwen dan? Met destilleershit. Destillatie. Ja, dat. Ja. En hoe staat je baard daarbij? Ja, mijn baard staat er een beetje krom over, over het geval dat bier af en toe te duur wordt. Ja, ik snap je. Dus dan drinken we Argus. Argus? Premium Pilsner Argus. Dat is wel eens goedkoop. Ja, precies. En Lidl. Het is ook Lidl. En het zijn een beetje midgets. Midgets verkopen dat aan mensen die veel te groot zijn voor hun doende. Stel, hè, je maakt een bedrijf dat ja. gerund wordt door een dwerg, wat ook alleen maar dwergen aanneemt. Zou dat dan racistisch zijn in grotere mensen? Nou, ik vind van niet. Wat vind jij, Lennart? Nou ja, ik vind het misschien als je er een tapijt op legt. Nou ja, dan kan het door de beugel. Het hele gebouw kan je aanpassen aan kleine mensen om het feit dat er alleen maar kleine mensen werken. Precies. Dus alle tafeltjes zijn klein, alle stoeltjes zijn klein, alle computertjes zijn klein. En de deurposten en shit zijn klein. En ja, dat is kank vet. Ja. Net zoals een pretpark voor midgets. Ja, waarom hebben we dat de niet? De achtbanen zijn maar de helft van de prijs, omdat ze de helft van de grootte zijn. Want anders kunnen ze niet in. En voor hun is 3 meter kankerhoog, want voor ons 6 meter kankerhoog. Ja, en waarschijnlijk hebben ze hoogstfeest. Ze zullen wel te hoogstfeest hebben, wat denk je? Nee, nou, dat niet. Midgets zijn meestal best plompig. Ja. Dus als ze van een dak rollen of zo, om het feit dat ze daktegelaar zijn. Ze zouden liever van dikke achtbanen die zijwaarts in de lengte gaan. Ja, dat rekt ze een beetje uit. Ja, waarschijnlijk. Door de G-kracht wordt ze langer. Oh. Oh. Gewoon echt helemaal geen zak. De zak is gek. Ja. Gezondheid. Nou, thanks man. Mark is het kwijt, mensen. Hij weet het niet meer. Oh jee. Oh. Ooster, oh, was hij. Wow. Dat zou een goed idee zijn. Stiekem wel, hè, mensen. Stiekem wel. Een pretpark voor dwergen. Een pretpark voor en anders een totaal kantoorgebouw dat gebouwd is voor dwergen. Ja. Leer hiervan, mensheid. Wij staan voor de wasbak. Leonard, wat heb je geleerd van deze avond? Ik heb geleerd